Welkom Weegschaal. Het is de maand van december. Prettige feestdagen. Maand van december heeft mee te maken met eind van some sort of onrechtvaardige situatie dat was gespeeld waar jullie Weegschaal is terug in gekomen. De houses dat je moet bekijken is a Taurus als je hebt een stierbaas, a bank financial institution. Informatie komt uit over een weegschaal. Mensen krijgen inzicht wie een weegschaal is. De energie van de zon, de meest gelukkige tijd, is met je familie thuis. Dus dat is positief. De maand is gebaseerd op conflict met coworker, vrienden. Kennis is over in de maand van december. En it's so it says, de eind van december, je gaat iemand geven een zeer positief nieuws. Of je krijgt zeer positief nieuws van iemand. Nou, it is a maand waar in your house is de vijf van staven. De vijf van staven is over struggles, conflicts. So it says, je denkt dat iemand is daar om je positie over te nemen en je gaat recognize, oh no, deze persoon is daar om je te steunen. Oké, om je rug even te bekijken. Niet om je rug onder de voet te halen. Nee, deze persoon is daar om te bekijken en zorgen dat jij gaat volop boven in een positive position. Oké, dus het is een situatie dat heel veel van jullie gaat recognize dat iemand is niet daar om competitie of conflicts. The person is daar om u te steunen, om the person have some sort of a bescherming voor jou, zodat je kan further klimmen in een corporation institution. Okay, dus het is een situatie dat je hebt, so it says, ja, deze person wil mij tegenwerken of nee, deze person heeft geen, dat is niet, deze person is, have zoveel admiratie voor jou. Okay, deze person recognize that you have it, you have pit. Okay, and deze person is niet daar om je tegen te werken. Deze person is daar meer om je te steunen. En deze person bekijken alles en recognize wat is de reden, oké, voor disconnectie. Oké? Dus als je dacht dat iemand was daar om je tegen te werken of competition, nee, het was helemaal niet zo. Deze person is even samen om jullie te steunen, oké? De eerste week, weegschaal mensen, kan zwaar zijn, omdat de eerste week is de frequentie of 9. Nou, dat is de energie van de boodschatten mensen. Het is de einde van de boodschatten season, oké? Als we gaan naar de derde week, de week van kerst, dat is de energie van de steenbok. Daar kom je tot rust in je life, oké? Omdat weegschaal en steenbok gedragen de hetzelfde frequentie en energie. Daarom kan je best wel goed opgaan met een steenbok person. Omdat jullie gedragen de energie van 2, 3 en 4. Dus als je komt naar de derde week en vierde week, dat is in de season van steenbok. Als de jaar komt tot een eind van de derde week, je voelt je veel beter. Maar de eerste week en de tweede week is zeer zwaar voor jullie. Relatieproblemen, als je bent in een relatie met een ram, kom op in de eerste week. De tweede is dat financial problemen met een Leo of een Leo creëer some sort of a financial problemen. Een Leo in een corporation institution, de conflicts tussen een Leo in een corporation institution is nou over, omdat een steenbok person gaat even stevig staan dat het komt tot rust. Oké, dus een steenbok person ga je steunen. Dan we zien de energie van de 3 van cups en geen successen voor een boodschappenperson, oké? Een boodschappenperson heeft jullie weegschaal in huge problemen gebracht en geen succes voor deze persoon. En voor meestal van jullie weegschaal, deze boodschappenperson is een familielid. Dat heb je in heel veel problemen gebracht. Dus deze familielid en heel veel van jullie dat hebben familielid dat is ram.
De liefde tussen u en de connection tussen u en deze person komt tot een eind, oké? Omdat there is inconsistency, oké? Waar the connection van deze wrong person come up as your man, your partner, that sort of a situatie, okay? Some sort of a legal issue, je krijgt te horen in de derde weken, dat was geen goed succes voor jullie weegschaal. Dus some sort of a problematic situatie met some sort of a legalities gaat niet goed uitkomen voor jullie, dus wees voorzichtig. Week van kerst, geen succesvol situatie met een boodschappen person, some sort of a problematic situatie, mensen nou komen achter wat de tweeling heeft gedaan. Geen succes voor een tweeling. You see, the thing is that a Scorpion person gaat jullie weegschaal. A Scorpion person will recognize that jullie weegschaal have multiple partners. Dus als je wel met een Scorpion person weegschaal, wees voorzichtig, omdat deze Scorpion person gaat nou achterkomen dat jullie weegschaal have multiple, and we can vice versa, dat je komt achter dat je partner, dat is een Scorpion, have multiple mensen of see multiple mensen. Dus dat kan uitkomen in deze maand. Dus in de week van kerst, it is so it says, je komt achter dat je partner see multiple mensen of je krijgt het om te horen. De week van kerst is best wel goed, waar de conflict is nou dat sommige van jullie ging door vechten, oké, conflicts, heel veel chaos. En nou, de chaos is over, maar er is geen luck met some sort of rechtszaak of onrecht. Er is geen succes daarmee. Dan we zien de energie van de sun. En de energie van de sun is family issues is good. Alles wat mee te maken met family, je overkomt. De eind van family core that was daar, je overkomt dat. En je bent op een nieuwe directie in je leven, oké? Een problematic situatie met een vriend of een vriendin is now over. Geen succes voor een Scorpion persoon. Mensen krijgen een soort van inzicht dat een Scorpion person had niet echt de waarheid vertellen. Dus ik ken dat je bent in een relatie met deze persoon of je bent in raking gekomen met deze persoon of however. Als er is scheiding, het wordt een helemaal vervelende scheiding en geen succes, oké? De huis van Jupiter, de huis van geluk. Geen succes met de situatie. Weegschaal is as if you hope for iets, maar het wordt niet opgeleverd. Je had je gehopen op iets, maar het komt niet uit, oké? Werkplaats, leuk met je collega's, dat is zeer positief. Je voelt je thuis, positief. Problematic situatie, mensen in authority, geen succes voor jullie weegschaal, omdat het is Jupiter in weegschaal en dat is de veer van zwaarde, Jupiter in weegschaal, geen succes met legal issue, omdat het is in de omgekeer. Een oude persoon gaat je steunen. Een oude persoon gaat je helpen met een conflict in situatie in een corporation institution. Omdat een oude persoon gaat zeggen, mensen, luister nou, moet je goed kijken. Waarom zal ze uit op niks gewoon opeens data en informatie gaan accessen als iemand heeft haar niet gevraagd over deze soort van ding, weet je? Dus een oude person in een corporation institution gaat recognize dat, hey, oké, iedereen zit de badwaterboot te gooien, maar als we even goed bekijken, waarom iemand heeft haar geïnlicht en gaf
foute informatie. En deze mensen zitten heel lang hetzelfde dingen gedaan bij één kant. En mensen gaan nou recognizen. Nee, weet je hebt gelijk. Ze hebben het gedaan, maar toch, ze was gevraagd door iemand anders buiten de organisatie, institution. Dus ga achter die mensen. Ja, ze is gepakt, maar waarom heeft ze het gedaan? Wat hebben haar gedroven naar die point om data en informatie te gaan access als ze had niet foute data en informatie van een on-the-corporation institution of iemand buiten de corporation. Dus je ziet, is een situatie waar een oude person kan even bekijken en zegt, luister nou, je moet even terug gaan kijken naar degene dat heeft haar gevraagd of hij gevraagd om iets te doen. Wat en waarom, oké? Dus ik zie dat jullie weegschaal komt echt out of a problematic situatie met die corporation institution, omdat jullie weegschaal gaat nou recognize, ja, ik moet gewoon die mensen opgeven dat hebben mij gevraagd om dit om te doen. En weet je, een oude wijze person gaat je beschermd omdat diegene recognize dat het is niet eerlijk. Oké, je bent te ver gegaan. Maar mensen gaan niet vanuit zichzelf denken, oké, ik ga dit doen. Nee. Andere mensen van buiten de corporation institution hebben een invloed en this is een situatie, weegschaal. Leer van deze situatie, oké? Leer, er is een leergang te deze situatie, omdat als het was iemand anders, de persoon zal keihard bekkel over deze situatie. En de vrouw is gewoon harder. De vrouw is iemand die is connected met nature. De vrouw is een moederlijke persoon. De vrouw recognize dat mensen gaan niet uit zichzelf dingen gaan doen als iemand anders had geen invloed op een andere persoon, om een andere persoon te vragen om iets te doen dat was niet door de bocht. Dus ik zie dat een oude persoon, omdat het is een situatie waar jullie weegschaal denken dat deze oude persoon was steken jou en gaat even, nee. Deze oude persoon gaat je uit de situatie uithalen, omdat deze oude persoon is van op de hoogte dat een groep van mensen is niet goed bezig. Doordat jij is gepakt, dan mensen recognize dat deze groep van mensen is niet boven water. Oké, maar ik vind dat de corporation institution moet even nakijken en denken, ja, normaliter doet dat soort dingen niet, dus wat precies is gespeeld, wie zijn die mensen? En wat gebeurt nou is dat deze oude vrouw is een past life family. En jij hebt gevraagd deze persoon om jou te beschermen in deze tijdlijn. Nou, dames en heren, je cross de poort van heel veel mensen en je weet niet van whom, wie of wat. Maar er zijn mensen dat is geplaatst op je workfloor, in je leven, je broerman, je broervrouw. En die mensen zijn je beschermengel. En soms ben je niet van op de hoogte. Soms doe je de mensen dingen, maar de mensen vergeef, omdat ze zijn hier om jou te beschermen. Maar dit is een les voor jullie weegschaal om te recognize wanneer. Je moet niet denken dat iedereen is daar om jou iets te doen. De vrouw komt eigenlijk om jou te beschermen. Oké, dus ik zie dat de vrouw gaat even zeggen, ja, dames en heren, oké, weegschaal is kapot. Maar waarom is weegschaal zo ver gegaan? Wat is de reden waarom weegschaal heeft besloten om deze daden om te doen? Daar moest iemand van buitenaf dat het weegschaal iets verkeerd had geïnlicht en dat soort dingen. Ga even opzoeken wie zijn die mensen, oké? Dus, dames en heren, het is een situatie waar ik heb geleerd in het leven. Als ik kom tegen iemand en ik voel een zielconnectie met de persoon, ik bescherm de persoon.
Gewoon out of niks. Omdat het is een zielcontract, oké? Mensen dat je komt tegen en je denkt, ja, ik moet niks met die persoon hebben. Blijf je uit de buurt, omdat... Maar deze problematische situatie en deze issue is dat... is zoiets als mensen zitten je te... ja, en die gaat je positie nemen. En nee, diegene is niet... En daar voor dat reden. Oké, daar is 3-dimension reden en daar is 4-dimension reden. Oké, en de 4-dimension, 5-dimension is dat deze persoon is gestuurd door een bescherming engel om jou te steunen. En daar gaat een organisatie recognize, oh my god, deze persoon is echt goed naar wat deze persoon heeft gedaan. Nee, omdat je kan niet vechten vuur met vuur. Iemand moet wijsheid hebben in een situatie. En daarom wanneer er is een conflict, je probeert een conflict te uitblussen met water. Oké, en dan in de derde week je gaat even recognize, oh my god, want een rechtszaak verloor je, wat nou? En een oude persoon gaat zeggen, luister nou, ja, wat je hebt gedaan is niet goed, oké? Maar gaan we nou op met vuur tegen elkaar? Nee, dat is niet de reden. Dat is niet wat is bestaan. Dat is niet wat was hier voor de connection met deze connection. Nee. Dus we gaan met vrede. We gaan de situatie loslaten door u als weeskal leer van wat je hebt gedaan. Deze keer kom je daardoor en nog een keer komt je nooit door. Dus leren van deze dingen dat iemand kan zeggen, nee, we gaan niet verder, we gaan geen dingen. Diegene is door genoeg wat ze heeft gedaan, wat hij heeft gedaan. Denk daarna over en leer van je fouten, oké? En alles wordt uitgeschreven. Doordat ik zie dat eind van de jaar jullie weegschaal gaat echt een mooie bericht aan iemand geven. Vanwege dat je recognize dat diegene was niet tegen jou. Degene is rustig, stil, maar is daar om je te beschermen, oké? Dus ik zie dat door wat is gebeurd, deze persoon heeft zoveel liefde voor jou dat deze persoon denkt, mensen even goed nadenken. Waarom weeskal heb dit gedaan? Ga naar de mensen dat vraag weeskal dit om te doen. Snap je? Het is zoiets als je vindt, ja, dit is niet goed. Oké. Weeskal, maar de vrouw, en het is een oude vrouw, maar die vrouw, als je kijkt, de vrouw is een moeder. Ze heeft some sort of a moederliefde towards jou. Weeskal. En daar, met dat diepe moedergevoel dat ze heeft voor jou, ze gaat je beschermen van een problematische situatie. Ik hoop dat dit helpt, dames en heren. Het is prachtig. Het is een prachtige maand. En mensen gaan nou recognize dat ja, er zijn goede mensen in de world. Ook het lijkt zo vaak som, maar daar zijn goede mensen. Dus some sort of a positive brief komt dat een oude persoon gaat geen rechtszaak of whatever teken jullie weeskal, omdat die recognize dat je was gedroven door iemand anders om iets te doen. En die mensen moeten gaan achter die mensen. Dat heb je die gevraagd of heb je gedroven om dat om te doen. Oké? Namaste.